Het leven is een vuile zwiermolen. Terwijl de aarde draait, tuimelen de kleren van de sjamaan. En de mijne in de wasmachine naast de zijne. Onze aarde, onze aanwezigheid, de baarmoeder, de wasseretten. Een vrouw zonder noten op haar zang komt binnen met een dozijn vuile fluwijnen. Een man met een hazellip dagdroomt over Amerika. Ze weten hem daar tenminste naar waarde te schatten. Zijn vrouw is een pittige Filipijnse hondenkapster en zijn kinderen zijn briljante ettertjes. Niemand is gelukkig in de wasseretten. Maar daarbuiten zijn we nog 100 maal ellendiger. Ik haal mijn kleren uit de wasmachine en vergeef mezelf mijn schulden. En ook de schulden van de sjamaan. We hebben dezelfde voeten. Dit is toeval en geen reden om te feesten. Iedereen is jarig en verweest in de wasseretten. We zijn evenwel niet ontroostbaar, want we hebben genoeg geld om een marsreep uit de automaat te halen. We strijken onze kleren op het ritme van de stroperige, nostalgische muziek. Traag, nauwgezet, haast religieus. De ontslagen kraanmachinist klaagt over zijn luie dochter, die samenwoont met een simpele slachter. Ze vangt niets aan met haar leven. Ze kijkt naar obscene afvalraces op de tv en maakt cirkelschimmelkaassoldaat. Een bloedmooie alchemistische trompetist betreedt de wasseretten en doet alle harten sneller kloppen. We aanbidden zijn vlekken. We vereren zijn morsigheid. Hij zou mijn zoon kunnen zijn. Ik zou hem op handen dragen. Ik zou hem verstikken. Hij zou weglopen naar Lapland en trouwen met een stugge tapijtenweefster. Ik hoor iemand de wasseretten vergelijken met het vagevuur. Maar hij weet niets. Hij is slechts een toerist. De wasseretten is een toevluchtsoord voor gehavende zielen en miskende genieën. Iedereen wordt hier proper en niemand moet eeuwig blijven.